De openbare vergadering waarbij de comptabiliteitswet behandeld zou worden, is verdaagd naar volgende week dinsdag. De reden hiertoe is dat de minister van Financiën, Gilmer Hoefdraad, meer tijd heeft gevraagd om deze wet verder voor te bereiden. We zijn heel druk bezig geweest met de voorstellen van DNA. Onze juristen en uw experts hebben toch wel een goede basis gelegd om tot een veel betere comptabiliteitswet te komen. Maar u begrijpt dat er toch wel ingrijpende veranderingen in zijn. Zeker issues ten aanzien van staatsbedrijven zijn ook verder in opgenomen. Dat toch wel vereist dat er een paar dagen nodig zijn om ze heel goed te bestuderen. Op basis daarvan vragen wij dus wat extra tijd, dat onze mensen het werk afmaken en u geeft dan aan wanneer wij verder kunnen gaan met het afronden van deze wet. Maar ik vraag ook de regering, de minister, dat inderdaad dan de dingen die zijn geconstateerd, die niet op elkaar voldoende zijn afgestemd, dat dat wel wordt opgelost. Voor ik de volgende vergadering uitschreef. Want anders ja, lijkt het inderdaad dat we voor niemand al bij elkaar komen. Ik had inderdaad gehoopt vandaag die wet af te ronden. De waarnemend fractieleider van de VHP, Aziz Kumar Gayadin, onderschreef hetgeen voorzitter Simons naar voren heeft gebracht. Volgens hem zijn zij echter geen stap verder gekomen met de voorbereiding van de wet. Wat ik hiermee wil zeggen, voorzitter, is dat als wij dit land op een correcte wijze wensen te besturen en zaken goed voorbereiden, hadden we dit probleem vandaag niet, dat wij zoveel geld hadden uitgegeven om bij elkaar te komen, om vervolgens met elkaar te zitten en te zien dat er niets gebeurd is, voorzitter. In de afgelopen periode. Dus nogmaals, ik betreur het. Dat geeft aan hoe er op het ministerie gewerkt wordt. Maar dan nog roepen we op, voorzitter, dat er aspecten zijn, zoals de minister dat heeft aangekaart, dat al bekend was. Want ik heb bijvoorbeeld kanttekeningen geplaatst over artikel 45, over artikel 50, over 52, noem maar op, reeds eerder. En we zien dat die zaken niet correct of niet op een juiste wijze aangepakt zijn geworden. Als voorzitter van de commissie van rapporteurs moet ik wel aangeven dat het bestijdens de waarheid is wanneer er aangehaald wordt dat we vandaag op hetzelfde punt zijn geëindigd waar we bij de vorige vergadering waren geëindigd. Dat is absoluut niet zo. Er zijn wijzigingen aangebracht, voorzitter. En na de schorsing zijn die wijzigingen besproken met de deskundigen. Voorzitter, de nieuwe comptabiliteitswet is een wet met tal van artikelen. Er zijn heel veel artikelen. Het is een heel technische wet. Wanneer er wijzigingen worden aangebracht, moeten die wijzigingen weer worden gelezen met de andere artikelen. Wanneer we dat doen, voorzitter, dan zien we dat er weer wijzigingen moeten worden aangebracht in andere artikelen. Daarop krijg je ook, voorzitter, dat soms juristen van elkaar in mening verschillen, van mening verschillen, dat dit juridisch wel kan, of dat we juridisch wel kan, of niet kan, voorzitter. En ook daarover moet dan weer gediscussieerd worden. Amzat Abdul, voorzitter van de commissie van rapporteurs. En daarvoor Aziz Kumar Gayadin. De leden verschillen van mening voor wat betreft het voorbereidingstraject van de ontwerpwet over de wijze van het beheer van en toezicht op staatsfinanciën, de zogenoemde comptabiliteitswet. De vergadering is verdaagd naar volgende week dinsdag.